We gaan het over iets moois hebben. Jan Pijnenburg, priester. En naast hem zit Trees van Dijk. U woont 46 jaar samen. Ja. En u bent priester. En hoe heeft u elkaar zo gevonden? Binnen dezelfde werkkring in 1963. Ik was daar op de meisjeslevenschool aalmoezenier. Dat is tegelijkertijd godsdienstleraar. U was dus al priester? Ja, ik ben in 56 priester gewijd. Ja. Dus ik was een vrijgesteld aalmoezenier voor de werkende jeugd. En op diezelfde school, levensschool, was Trees directrice van een grote school van 360 werkende meisjes. Ja. Toen jij werd benoemd, ik herinner het me nog precies, toen heb ik je op diezelfde avond bij de kennismaker al meteen naar de trein gebracht, wat ik nooit iemand deed. In die tijd was dat al een hele pikante onderneming. Om het nog sterker te maken, in diezelfde week was er de presentatie bij het bestuur. En dat liep uit, de laatste trein van Helmond naar Eindhoven was weg. Toen heb ik je met de auto naar huis gebracht. Het was laat, honger, eieren bakken in de keuken en het was zo gebakken. Daar ga je al. Het was zo gebakken. Is het nou zo dat u op dat moment dacht, hé, ik ben priester, ik begeef me hier op glad ijs? Ik was er al lang aan toe, Ja? op die tijd. Weet je waarom? Ik ging zondagsmiddags wel eens een keertje zwemmen. En dan lag ik daar op de grasoever, handdoek onder mijn hoofd gerold. En dan keek ik links en rechts en daar lagen jonge stelletjes naast elkaar, op elkaar, overal. En ik was de enige die daar lag. Ja. Ik dacht, ben ik nog gek of zijn zij? Dus dat was meteen een ontwakend moment van... Is dat wel zo normaal? Word ik daar beter priester van? Word ik daar gelukkiger van? Door daar alleen te liggen bedoelt u? Ja, het antwoord laat zich gaan. Mevrouw van Dijk. Dus beter samengelegd. Ja, realiseerde u zich dat hij priester was? Ik wist en welke consequenties dat had? Nou, ik wist dat Jan priester was, ja, inderdaad. En de lessen die hij gaf, ook op het instituut, dan kwam Jan altijd even naar mijn kantoor. Hè? En dan gingen we praten erover, want ik gaf ook lessen aan die meisjes. En we verstonden elkaar daarin heel goed. Maar ik ben eigenlijk al, vanaf mijn jeugd af, ben ik altijd al veel met God bezig geweest. En ik weet nog, toen ik in 26 was, en ik er aan toe was om... ik zou daar wel graag een lieve man tegenkomen. En toen bad ik, God geeft dat... Wie komt daar binnen? Nee. En toen bad ik, God geeft dat die man die ik dan ga ontmoeten en waar ik mee zou willen trouwen, dat hij dan net zo religieus geaard is als ik. Dat was mijn wens. En die was vervuld toen. Want dat was u? Ja, dat was Jan. Ja. Maar trouwen is er niet van gekomen? Nou, we hebben wel een partnerschapsregistratie zijn we aangegaan. En we zijn niet getrouwd voor de wet en niet voor de kerk. Maar we zijn dan naar een kapelletje gegaan in Bokstel, waar Jan's familie al veel naartoe ging. Ja. En toen waren we met z'n tweeën, dan hebben we daar de mis gevierd. En toen hebben we... Ik dus, als voorganger. Ja. Ja, bij uw eigen huwelijksmis. Ja. En u vroeg aan uzelf toen van, neemt u deze vrouw tot? Ja? Wat gaat u doen? En toen deed Jan... Wij hadden onze kruisjes aan. Ja. En dat is een goddelijk en menselijk kruis. Ja. En... ik wil even een stap overslaan, als u het goed vindt. Ja, maar u wilt natuurlijk zeggen dat jullie die kruisen hebben gewisseld. Ja. Want dat is hetzelfde als met trouwringen. Dan moet jij toch weten hoe belangrijk dat kan zijn. Maar toen Jan doorging met de viering, de kelk opheffen en de pateen die daarop kwam liggen. Nou, en toen hebben wij onze kruisjes op die pateen gelegd. Nou, en dat was ons huwelijk eigenlijk. Ja, voor God. Helemaal, ja. U heeft er geen geheim van gemaakt, hè? Nee. Je zit nu wel met het kruisje heel erg tegen de microfoon. En sorry. Ja, dit is beter. Ik zal het wegbergen. Ja, graag. U heeft er geen geheim van gemaakt. In uw omgeving, in bredere zin, wist iedereen dat u met elkaar was. Ja. En dat verbaasde mij toen ik dat las, omdat in die tijd hier in Amsterdam was er ook wel eens een priester, Huub Oosterhuis bijvoorbeeld, die om die reden dacht, kan ik wel in de kerk blijven? Nou, dat vond de bisschop van niet. En dat was meteen een reuzenrel, landelijke pers. En waarom is dat van u eigenlijk altijd onopgemerkt gebleven? Nee, helemaal niet onopgemerkt gebleven, want wij zijn zelf naar bisschop Bekkers, de grote
fantastische bisschop Bekkers van de 60 jaren, op bezoek gegaan. Toen kwamen we eraan en toen dacht ik, oh Jan, jij ook al. Want er waren zoveel die uitgetreden waren, omdat het er niet anders op zat. Dus wij kwamen binnen en ik zei, nou, wij komen vertellen dat ik niet wil trouwen, dat ik niet uit mijn ambt wil, maar dat we wel samen verder willen. Ik sla heel veel tussenzinnen over. Heel goed. Uiteindelijk zei hij, ik kniel hier maar neer en je krijgt mijn zegen. En dan kreeg je die grote, stoere handen van Bekkers op je hoofd. Toen is onze auto naar huis gedanst en was voor ons heel de weg open. Klaar. Want dit was voor u voelde dat een zegen van de kerk was? Ja, heel makkelijk. En Jan zei, ik wil nooit mijn priesterschap prijsgeven. En toen zei ik, en ik wil niet dat Jan het priesterschap laat vallen. Ja, maar nu is dat wel aan de orde. Want een nieuwe bisschop, die wij laatst op televisie bij de EO zagen... Ja. Die hulpbisschop, toch? Die heeft, maar ja, is ook een bisschop. Ja, maar klinkt toch niet stom. Die heeft het zoveel woorden gezegd. Of Trees of de kerk, daar komt het eigenlijk om neer. Ja. Het is heel merkwaardig dat na al die jaren beste contacten met de opvolger van bisschop Bekkers, Bluisen, nog steeds fantastisch, ook zijn opvolgers, dat er plotseling een jonge bisschop die net aangetreden is, even voorbij komt en zijn focus richt op, er woont ergens een priester met een vrouw. Dus dan krijg ik een brief van de kerkelijke rechtbank en daar staat in, ons hebben berichten bereikt dat u samenwoont met een vrouw, erger kan het niet, hè? En dat u door publicaties pleit voor de ontkoppeling, dus het losmaken van de verplichting van celibaat, van ongehuwd zijn en het priesterschap. Dat doet heel de kerk al een halve eeuw en er is een bibliotheek over geschreven. Dat hebben wij nu ook gedaan. Die brochures hebben wij geschreven vanaf mei, 6 brochures, overal naartoe gestuurd, naar de bisschoppen in Nederland, in België, naar alle hoofden, oversten van alle kloosterorden. Waarom zou de bisschop dan nu komen met die keuze voor u? Omdat dat een deel uitmaakt van heel die restauratiebeweging die aan de gang is. De ruk naar rechts die volop van kracht is. In de kerk. En het is merkwaardig dat het lijkt dat die bisschop Mutsarts, de persoon is die dat helemaal uitgevonden heeft. Maar nu hij dus deze dreigbrief heeft verzonden en mij dreigt dus met uitzetting uit het ambt, is er geen enkele bisschop in Nederland geweest die tegen hem gezegd heeft, nou Rob, een beetje zachtjes aan jij, dat doen we dus niet. Ze staan dus eigenlijk allemaal aan zijn kant. Ze staan allemaal aan zijn kant. En dat is het navrante dat hij steun heeft van alle andere bisschoppen. Zwijgend. Ja. En dat het zwijgen, dat interpreteren wij als een instemmen met. Daardoor kunnen ze konden mij dus niet kwijt op de inhoud van die brochures, want die hebben ze nauwelijks gelezen, daar is geen onderzoek geweest. Weet je wat, dan hebben we toch nog een mooie achterom. We zullen eens kijken, hij woont samen, dan zullen we hem daar moven. Daar kunnen we hem op pakken. Dat is het punt. Ja. En daar staan al die bisschoppen achter en dat vind ik heel vreemd. Ja, ik begrijp ook dat het vreemd is, maar aan de andere kant, als het eigenlijk niet mag van de kerk, dan is het toch een beetje flauw gezegd, je kunt wel 46 jaar zonder rijbewijs rijden, maar ja, als je aangehouden wordt, ben je toch de sigaar. Een bepaalde associatie is dat, maar goed. Ja, goed. Sigaar! Oh, sigaar! Sigaar! Goed, ik laat de sigaar. Ja. We laten de sigaren buiten. Ja, dat vind ik ook. Maar goed, waar waren we gebleven? Ja, we waren gebleven dat uw fantastische leven wat u samen hebt, 46 jaar... u wist toch dat het eigenlijk niet echt goed gekeurd werd. Ik ken het antwoord al van buiten. Ja. Nou, er is ook nog zoiets in het leven als geleidelijke gedachteontwikkeling, bewustzijnsgroei. Precies. Op alle gebied, op gebied van de vrouwenrechten, op gebied van huwelijksbeleving, op gebied van... En dat gebeurt dus in mensen. En zo groeien naar een nieuwe werkelijkheid toe. En dan is het uitermate wereldvreemd en onwerkelijk om dan een oude wet achter een hele nieuwe gedachtegang te proberen te zetten. Dat is lang voorbij. Maar het gebeurt wel. Ja, er is een gebouw in Rome, dat heet Vaticaan. En daar komen die berichten vandaan. Ja. Hou er zo, jongens. En zo staan ze dus, omdat ze de oude wetten niet alleen handhaven, maar er sterker achter gaan plaatsen.
vervreemden zij steeds verder van de werkelijkheid die al veel verder weggegroeid is daarvan. Dus dat kan helemaal niet. Nee. En dat wordt de grote botsing met de werkelijkheid. En dus even om het goed te begrijpen, hè, want we moeten afronden vanwege de tijd. Nee, ja. U blijft bij elkaar, daar is geen twijfel over, toch? En wat betekent dat dan als de kerk ook zo streng blijft? Wat mag u dan niet meer doen wat u nu wel doet eigenlijk? Ik mag zelfs geen auto's inzegenen. Geen paarden zegenen bij een koekoerepiek. Ja, dat zijn de sacramentaliën, dat zijn de kleintjes. Ja. Maar de grote daden mag ik niet stellen. Het is nog een beetje raarder. Hè. In die brief staat, u mag niet meer uw taken uitoefenen als priester. U mag niet het heilig misoffer, staat er, vieren en voorgaan. Dus ik mag er zelfs niet meer bij zijn volgens die rare zin. Ik mag wel... Maar staat er dan een politie bij de kerk als u binnenkomt? Volgens mij wordt het tijd voor een vakbond voor priesters. Maar ben je niet boos? Nee, ik ben helemaal niet boos. Want ik verdrietig? Nee, ook niet. Ook niet? Nee. Oh, sorry. Nee, want ik vind het zo kleintjes, zo buiten de werkelijkheid. Bent u wel boos? Kijk. Tracy wordt eerder boos omdat het mij raakt, natuurlijk. U gaat naar de rechter, hè? Maar ik word wel boos omdat net zo goed hier, jij... Dus juist de vrouw hier weggeschoven wordt, anoniem, want jij bent lucht, jij bestaat niet eens. Ik moet jou verwijderen en dan waar jij blijft, dat is hun zaak niet. Dus er zit een hele wereld van vrouwonvriendelijkheid, vrouwvijandigheid. Er is geen één vrouw die priester is. In Nederland mag niet. Nergens. Alleen Jezus had vrouwen in zijn gezelschap. Ja, genoeg. Ja. Maar dat bleek later mannen met lang haar. Die heeft het ook ver geschopt, toch? Ja. En Paul, zelfs die langharige was een lievertje. Pas op.